omdat het digitale systeem van de Belastingdienst plat ligt. Het is gehackt. Minister Silvania sprak over ransomware. Er zou losgeld misschien gevraagd worden, omdat de Belastingdienst niet meer in haar eigen gegevens kan. Maar wat is dit nou precies? Wat is hacken precies? Wat is precies een ransomware en wat gebeurt er met onze gegevens? Want de Belastingdienst, de gegevens van de Belastingdienst gelden natuurlijk van ons allemaal. Dat zijn onze gegevens van de belastingaangifte en dergelijke. En die zijn dus nu gehackt. We wilden weten wat precies de consequenties kunnen zijn. En daarvoor spraken we met Dirk Jonker van Thesis IT Services. Hij is IT Security Specialist. En met Kevin van den Eshoff. Hij is van Dorzetta Ethical Hacking. En hij is ook een specialist op dit gebied. En we vroegen hen, wat weten we nu eigenlijk van de situatie bij de Belastingdienst? Nou, de specifieke situatie van de Belastingdienst, daar weten we nog niet zoveel van. De minister heeft alleen aangegeven dat het een onderzoek is bij een aantal organisaties. Een Nederlandse expert is hier binnengekomen. En dat dat samen met iSecurity is opgepakt. En dat wordt dan uitgezocht. En zijn jullie geïnteresseerd in deze zaak? Zeker, zeker. Kijk, als het je beroep is en je bent er natuurlijk continu mee bezig, dan ben je altijd geïnteresseerd in gebeurtenissen. Niet altijd in de positieve zin van het woord natuurlijk, maar ik denk wel dat het belangrijk is dat we er met z'n allen van leren. Je bent van ethical hacking. Wat is ethical hacking? Ja, wij zijn een groep specialisten die zich specialiseren in het uitvoeren van ethical hacking opdrachten. En wat we doen, we zoeken kwetsbaarheden binnen software en systemen van organisaties. Die melden we netjes en dan kunnen we de cyberweerbaarheid van die organisaties verbeteren. Want hacking heeft een negatieve connotatie, dat is iets waar mensen ongevraagd in jouw systeem komen. Maar ethical hacking is dat juist gebruik maken op een positieve manier. Eigenlijk wel. En we zouden het liefst zien dat hacking een positieve lading zou hebben. Maar helaas moeten we het woordje ethical ervoor zetten. Want wij zien cybercriminelen dat die hun kennis inzetten voor het verkeer. Bij de Belastingdienst is nu sprake van een noodsituatie. Er zit een licht plat, er wordt onderzocht, we weten het niet precies. Maar is het verbazingwekkend voor jou, voor jullie, dat zoiets gebeurt op Curaçao? Nou, dat niet. In principe kan iedereen aangevallen worden, er kan overal ingebroken worden. Het is natuurlijk zaak dat je de juiste maatregelen neemt om dat zoveel mogelijk in te perken. En dat is eigenlijk ook ons idee om dat voornamelijk hier aan te geven dat, nogmaals, je bent nooit 100% veilig, maar neem in ieder geval op zijn minst de basishygiëne op orde en neem maatregelen om het zoveel mogelijk te voorkomen. Gebeurt dat voldoende op Curaçao of gebeurt het onvoldoende? Wij hebben eigenlijk een beetje het idee, het kan beter. Mm-hmm. Het kan altijd natuurlijk beter, maar we hebben vaak ook nog wel een beetje het idee van, doordat er schaamte heerst, dat het ook niet meteen gemeld wordt. En daardoor is het ook wel heel moeilijk om aan te geven van hoe vaak het nou hier naar voren komt op Curaçao. We noemden in het voorgesprek al, kwam je met het voorbeeld dat het eerder gebeurd is hier op Curaçao bij een nutsbedrijf. Ja. Leren we daarvan? Is het de overheid die alle bedrijven moet zeggen van jullie moeten er meer aan doen? Of is het gewoon per bedrijf afhankelijk? Ik denk dat de overheid op zich wel een hele goede taak hierin heeft om op zijn minst met een meldplicht te komen, wat in Europa wel van toepassing is. Dat is denk ik al. Meldplicht is hier niet. Hier is geen meldplicht, nee. En Curaçao heeft een organisatie die daarop zou moeten inspringen, ook een beleidsstructuur moet maken, met regelingen komen. Nogmaals, in Europa en Nederland heb je nu NIS 2, waar dan de vitale organisaties van een land aan een bepaald niveau moet voldoen van cyberweerbaarheid. Anders wordt het management daar ook persoonlijk op aangesproken. Dus dan wordt het serieuzer? Wordt het serieuzer. En als je dat hier niet hebt of hier niet implementeert, en nogmaals, dat is dus NIS 2, dat is dus via de Europese Commissie opgelegd en door de regering eigenlijk opgelegd. En dat is eigenlijk ook zaak dat dat hier gaat gebeuren. Want straks, je hebt hier heel veel organisaties die zaken doen met Europa, met Nederland, met Amerika. Ja. En als je dat hier niet op orde hebt, dan kan dat ook consequenties hebben met het zaken doen met Nederland, met Europa. Daar vertrouwen ze hier niet. Nee. Wat is een cybercrimineel? We krijgen altijd beelden van een jongeman met een hoodie die op de kamer van zijn moeder heel slim is en overal inkomt. Ja. Is dat adequaat? Nee, niet precies. Het kan iedereen zijn. Net als dat je kan het ook zijn. Net als dat je in een normale samenleving ook gewoon mensen hebt die bepaalde dingen doen waarvan je het misschien niet verwacht. Vaak zijn cybercrime-organisaties ook best wel groot en omvangrijk.
Het kan eruit zien als een normaal bedrijf als je daar rond zou lopen, alleen ze voeren criminele activiteiten uit. En dat kan overal zijn, maar we zien bijvoorbeeld bepaalde regio's, en omdat het internet natuurlijk die toegang geeft tot heel de wereld, zie je dat die bedrijven, zoals in Rusland, Noord-Korea en ook andere landen, dat die acties uitvoeren, hacks uitvoeren, ook bijvoorbeeld hier. Dat zou zeker kunnen, absoluut. En de minister spreekt over ransomware. Ransom betekent losgeld. Betekent dat automatisch dat er losgeld gevraagd is, of weten we dat niet? Dat weten we op dit moment niet, maar op het moment dat er ransomware is geïnstalleerd en op dat moment bestanden op slot staan eigenlijk, waardoor medewerkers ook niet meer bij bepaalde bestanden kunnen en hun werkzaamheden niet kunnen uitvoeren, is vaak wel een logische vervolgstap dat inderdaad de ransomware wordt geëist. Maar de hoogte daarvan weten we op dit moment nog niet en we weten inderdaad ook nog niet of dat er op dit moment al iets geëist is. Maar zijn criminelen bezig op zoek naar goede hackers, zoals een hovenier gevraagd wordt om een marihuanaplantage te leiden, worden dan ook hackers gevraagd om criminele activiteiten te doen? Of, Zou kunnen. Kijk, heel veel jonge talenten, en daar bedoel ik ook mensen mee die bij ons zouden kunnen komen gaan werken, die kunnen op een gegeven moment dingen gaan doen waarvan ze niet helemaal weten dat dat niet kan of mag. Omdat ze gewoon bezig zijn met een passie, bezig zijn met iets online aan het uitoefenen waar ze lol in hebben. Maar dat ze er op een later moment achterkomen dat het misschien toch wel tegen het criminele aanschuurt of dat het zelfs crimineel is. En soms heb je natuurlijk wel van die partijen, en dan heb ik het over die cybercrime organisaties, die juist dat soort jonge talenten wel proberen te ronselen en gewoon een warme worst volhouden. En dat is gewoon heel veel geld. En aan de andere kant, de mensen die ons moeten beschermen daartegen, moet daar meer in geïnvesteerd worden op Curaçao? Nou, ik denk dat er zeker op zich wel een grijs gebied of een mooi gebied ligt van dat daar meer zaken voor gedaan moet worden, omdat bijna alles online tegenwoordig komt. En dat daar te weinig aandacht aan gegeven wordt. Nogmaals, het is zeer actueel en ik denk dat dat zeer de moeite waard is om daar zich in te verdiepen. En geld is natuurlijk ook niet alles, maar mensen en het is ook nogmaals, het is een samenwerking die je moet doen om dit tegen te houden. Want het is niet makkelijk om dit tegen te houden. Dat is niet makkelijk, nee. Je hebt echt specialisten nodig om je netwerk van je organisatie schoon te houden. Ja. Tegenwoordig is het plaatsen van een hele goede firewall of een goede antivirus, dat is eigenlijk niet meer van deze tijd. Want hoe goed je equipment ook kan zijn, je hebt ook ogen nodig op je organisatie of in je infrastructuur van je netwerk. Bij zo'n belastingdienst, nog een vraag daarover. Die wil juist openstaan dat iedereen op Curaçao zijn belasting makkelijk online kan leveren. Misschien een vraag van een leek, maar door je zo open te stellen, maak je je dan ook kwetsbaarder? Ja, maar nogmaals, het is wel een trend van deze moderne wereld in Nederland. En het is overal zo. Ja, zeker. Ja. Want ik denk dat mensen eerder online iets gaan invullen dan naar het kantoor gaan. Ja, daarom. Ja. Dus en in de rij gaan staan. Dus ja, het is een trend die deze moderne tijd heeft ingezet. En maar nogmaals, dat heeft wel zijn consequentie dat je daar ook ogen voor moet hebben om dat te beveiligen. Houden we de ontwikkeling rond de Belastingdienst in de gaten, gewoon om te kijken hoe dat gebeurt? Wat er gebeurt? Ja, zeker. Want op zich het feit van hoe ze erin zijn gekomen en wie erachter zit, nogmaals, dat geeft voor ons eigenlijk ook weer een idee van hoe en wat, wie zijn ze, welke manier hebben ze gebruikt, daar kunnen wij ook weer van leren. Zeker. Dat zorgt natuurlijk ook weer voor een betere ondersteuning in de beveiliging die wij kunnen geven. En dat we daar ook advies in kunnen geven. En laten we hopen dat dat ook meer gaat gebeuren de komende periode. Absoluut. Zeker.